Proberen de bewoners 2 dagen na de aanslag de draad weer op te pakken. Een moslimterrorist schoot eergisteren 4 mensen dood in het uitgaanscentrum. Er is ook een beetje goed nieuws vandaag. Alle zwaargewonden zijn inmiddels buiten levensgevaar. De plaats delict lijkt onaangeroerd. De drank en een voorgerecht staan nog op tafel. Ineens wordt de stilte verbroken. De terrasjes waren vol toen de dader 4 mensen doodschoot. Naast de aanslag is Wenen deze week ook in een lockdown gegaan. Het komt allemaal hard aan in deze buurt. Maar Gabriele Ouwe heeft haar snoepwinkeltje om de hoek vandaag toch maar geopend. Super. Dit heb ik op. Gabriele verkoopt en eet bergen snoep. Mijn zucker gelukkig maakt. Ja. Ze had een terrasje om de hoek willen pakken, maar er was geen plek. Vlak voor de aanslag vertrok ze weer. Ik had geluk en veel mensen hadden geluk. En dat geluk is wichtig en niet dat wat gebeurd is. De pastoor komt langs en hij koopt wel een paar kilo snoep om uit te delen als opstekertje in donkere dagen. Man ziet dan ook weer wat wirklich wichtig is im Leben. Ja. Plötzlich is, glaube ich, ein Lockdown, wenn wir eine gewisse Zeit nicht mehr raus dürfen, gar nicht mehr so entscheidend. Sondern ja, dass man Familie hat und dass man zusammen ist. Ja. Es bleibt drück in der Snoopwinkel. Ja, wir lassen uns nicht gern bezahlen. Nein. Was darf ich denn tun? Ich brauche relativ viel. De wond sit diep, maar deze buurt geeft niet op. Er is altijd hoop.